Hallo grote en kleine vriendjes en vriendinnetjes. Hier is Pipo weer met een nieuw avontuur. Vandaag had Dikke Deur weer eens heel veel pech. Oh, wat heb ik weer een pech. Zapper de flap, Dikke Deur, wat is er aan de hand? Oh, Pipo, ik heb zo'n kiespijn. Laat me eens kijken. Oh. Ik ben bang dat die kies eruit moet. Oh nee, hè? Maar daar weet ik wel wat op. Oh. Ik heb hier een touwtje. Oh, ja. En die bind ik aan jouw zere kies. Kom maar mee, Dikke Deur. Kom maar, Dikke Deur. Ja. Luister, ik bind het andere eind van het touwtje aan de deur. Zo. En als ik hem dan dichtgooi, dan trek ik jouw kies eruit. Let maar eens op. Doe je wel voorzichtig, Piet. Ja. Ja, doe maar, Piet. Ah, Dikke Deur hebben kiespijn. Laat mij maar. Mij van de betere ideeën hebbende. Ja, die ideeën van jou, die ken ik. Ja, maar dat gaf ik mooi niet in. Je kan het toch proberen, Dikke Deur? Ja, wie de plank mislaat, heeft nooit geschoten, zeg ik altijd maar. Nou, vooruit dan maar. Wat is je idee, Kluk? Dan bind ik het touwtje aan mijn pijl, dan schiet ik en floepens, kies kwijt. Oh, vooruit dan maar. Ben je er klaar voor, Dikke Deur? Oh, nee. Daar gaat hij. Oh, Dikke Deur. Ik heb zo'n pijn. Ja. Oh, ik heb zo'n pijn. Kom maar met mij mee, hè, naar huis. Dan gaan we een lekker kopje chocolademelk drinken. Oh, met slagroom? Ja, met slagroom. Zo, Dikke Deur. Kom maar even lekker zitten. Heer Deur, wat is er aan de hand? De Dikke Deur heeft kiespijn, Mama Lou. Ja, ik ben zielig. Kiespijn. U zou ook niet zoveel slagroomplaatjes moeten eten. Oh, maar die vind ik zo lekker. En u zou een keertje naar de tandarts moeten gaan. Oh, nou, ja. Liever niet. En dan ook nog zonder moeten gaan eten. Hier, neem een lekkere appel. Oh, heeft u geen appel thuis? Nee, probeer maar. Oh. Oh ja, vooruit dan maar. Oh, Pipo, mijn kies. Dapper de flap, zeg. Is het toch nog gelukt? Ja, jongens en meisjes, dat was weer een avontuur. Dikke Deur was blij dat hij van zijn kiespijn af was. En hij beloofde dat hij nooit meer slagroomtaartjes zou eten. Maar of hij dat kan volhouden? Dag vogels. Dag bloemen. Kinderen, wel te rusten.